Dit is hem dan, hè? Ja, dit is de NS Publieksprijs 2023. Ja, voor mijn boek De Camino. Maar ja, er kan er maar één winnen. En dat is? En dat is De Camino van Anja Niebira. Oké. Ze heeft er totaal niet op gerekend de grootste literaire publieksprijs van Nederland winnen. Maar veel tijd om te feesten heeft ze niet. Want naast schrijfster is Anja al jaren directeur van Visit Zuid-Limburg en moest er vandaag gewoon gewerkt worden. Ja, tussen de VVV-bedrijven door even bewust worden van wat je hebt meegemaakt. Ja. Een historisch verhaal. Het speelt zich af natuurlijk tijdens die pelgrimstocht naar Santiago de Compostela. Ja. De Camino, zo heet die tocht. Daar is de winnares, Anja Niebira. Het schrijverschap vind ik één groot avontuur. Dus wat ik hier allemaal meemaak vind ik allemaal zo interessant. Dat ik denk van nou, heel leuk eens kijken. Hè, zoals een jong kind, spannend. Wat komt allemaal om me af? 'S Morgens vroeg schrijven aan thrillers en daarna aan het werk voor de Zuid-Limburgse VVV. Misschien is dat wel de gouden combinatie om juist prijswinnende boeken te schrijven. Ik weet het niet. Het vragen of er kandidaten zijn. Ja, ik weet het niet. Ik denk iedere kunstenaar heeft zijn eigen werkwijze, zijn eigen innerlijk, hoe die functioneert. En ik doe dit natuurlijk al 10 jaar. Hè. Directeur Visit Zuid-Limburg of een schrijfster, als je moet kiezen? Het is dezelfde Anja Niebira. Dus ze doet 2 dingen. Ja. Je kiest als mens ook niet tussen 2 kinderen. En zo kies ik niet tussen 2 passies. Ja.